Bij de Mixed Hockeyclub Ljouwert binnen Joert de eerste wedstrijden spelen in de eigen nagelnije opblaashal. Bij de club ben ze wakker grutsk op deze eerste hockeydoom van het noorden. En hoe is het om hier te hockeyen? Ja, heel leuk. En het is heel anders, want normaal spelen we echt in een zaal en nu spelen we gewoon eigenlijk op ons eigen veld. Oké, wat is het verschil? Het is heel anders, want ook het geluid, het klinkt veel harder. Het gaat om een investering van zo'n 4 ton. Vrijwilligers van de club hebben het werken bij de opbouw en de inrichting van de opblaashal, die het zeker zo'n 20 jaar tjenstdwang ken. In de hockeydoom kan winterdaags droeg hockeyd worden. De hal wordt eind februari weer afbrutsen, want dan is het veld dat de doom op zit weer nedig van veldhockey. Alles voor de veiligheid. Succes! Bedankt. De famkes van D3 hier van de Moornbetiet de ere om als eerste een wedstrijd te spelen in de hockeydoom.